Ik heb tegen sommigen wel eens gezegd: als het jou niet lukt om te bidden, zijn er anderen die voor jou bidden. Soms lukt het namelijk niet. Misschien kan je niet dankbaar zijn en ben je in strijd met God. Misschien zit je wel vast in zo'n moment dat je niks voelt. En is het je hele leven al zo? Of de gedachte komt in je op dat God eigenlijk niet om je geeft. Maar gevoel en werkelijkheid zijn niet hetzelfde. Je loopt steeds tegen je beperkingen aan. Je doet hard je best voor school of studie, maar keer op keer kan je een moeilijke toets of tentamen niet halen. Doe je het wel goed? Je wilt zo je best doen voor je studie en voor God, en vervolgens vraagt dat zijn tol. Je raakt in een burn-out. Je zoekt je uitvlucht steeds in een verslaving. Want de werkelijkheid doet pijn. Je gebed heeft weinig variatie. En voor Bijbellezen heb je eigenlijk ook geen motivatie. Op internet en in de kerk hoor je vaak grote verhalen over welke rol God in hun levens heeft gespeeld. God heeft me bevrijd van deze en deze verslaving. God heeft mij uiteindelijk de energie gegeven om dit en dit te doen. Ik voelde God toen zo dichtbij. Leuk voor hem, maar jij hebt dit niet. Jij zit met je eigen problemen en God doet er vooralsnog niks mee. Moet ik het dan beter doen? Maar dat lukt niet. Je moet beter. Je moet beter. Je moet helemaal niks. Als iets niet lukt, lukt het niet. Het is Jezus al gelukt. Jezus heeft opgeruimd daar op Golgotha. Jezus is gestorven, zodat jij met al je falen en gebreken bij God mag zijn en blijven. Wat voor problemen op je afstormen, maak ze niet groter dan God. Denk je echt dat God let op elk moment van zwakte? Denk je dat God jou iets heel vervelends heeft gegeven? Je bent gewoon zo ontzettend mens als ieder ander. Blijf niet vastzitten. Blijf niet teleurgesteld als iets niet lukt. Denk niet dat God dan minder om je geeft. Die momenten die je hebt, die horen erbij. Het is vervelend, maar ja. Vergeet niet dat jij niet steeds hoeft te presteren. Raak niet in paniek. God is bij je, ook als je je slecht voelt. Kijk naar Jezus. En blijf niet steeds kijken naar je onmogelijke situatie. God weet daar wel raad mee. Maar kijk naar Jezus en volg hem. Misschien ook soms met tegenzin. En als het niet lukt, dan volgende keer weer een kans.